Mag ik u een flyer aanbieden? Dat is mijn partij niet, heren. Nou, dat is ook wel. Dat is ook wel. Eerst toch tegen de afval over. Je had een flyer van de PVV in de hand. Zie je daar ook op stemmen? Nee, daar ga ik niet op stemmen, maar ik heb het wel aangenomen. Waarom? Ik gooi het straks weg. Eigenlijk. Ik weet niks van de politiek, dus... Maar je had wel een flyer achter op een fiets. Ja, Van de PVV. ja, Zie je daarop stemmen? weet ik niet. Ik verdiep me er nooit zo in, dus... Laten we nou in de vredesnaam houden wat we hebben. Dat willen wij ook juist graag. Ja, je hebt maar die koningin dan niet. Dat We vergeet hebben, ik we hebben daarvoor. niks tegen haar, de majesteit de koningin. Ja, je moet spreekverbod en minder Nee, kort. nee, en... dat is Ja, helemaal niet zo. ja. Hou maar op, want ik weet het. Meestal ben je dan net heel enthousiast, Jere. Nou, ik vind van wel. Het is natuurlijk net zo druk. Maar ik vind dat de mensen toch heel enthousiast binnen. Vind ik wel. Ja, verwacht je een soort stem hier in Haas? Wij verwachten zeker een proteststemmer in Haas. Wij zijn natuurlijk Shandy Alverloven. Wij willen dat ding net hier in Haas. En als de mensen van Harlingen in de gaten krijgen dat de Partij voor de Vrijheid, de PVV Friesland, daar nog een vinger achter krijgen, dan hoop ik dat ze vertrouwen in jou willen. En dat ze op u stemmen. De PVV in Friesland is tegen de afvaloven. Is dat belangrijk voor u? Dat is best belangrijk, maar andere dingen zijn belangrijker, denk ik. Er is geen reden voor u om op de PVV te stemmen. Nee. Oké, goede dienst hè.